jij ooit met basketbal begonnen? Dat is al een hele tijd geleden, toen ik een jaar of 10 was. Net naar Venray verhuisd en ik meen via zo'n gemeenteproject uitwisseling in aangekomen met basketbal. Destijds begeleid door eigenlijk de bekendste trainer van Venray, Luc Bertrands, in het Van Gogh Instituut. Als jonge jongen begonnen en eigenlijk nooit meer iets anders gedaan dan basketbal. En hoe ben je dan uiteindelijk als trainer hier in Venray terechtgekomen? Als je veel sport, dan loop je ook het risico op blessures. Eigenlijk een keer na een blessure gezegd van ik wil best wel een keer een team even begeleiden. Gemerkt dat ik dat heel erg leuk vond. Dat de prestaties van teams er ook een beetje naartoe waren op dat moment. En dat hele proces heb ik altijd als heel leuk ervaren om daar een leuk team van te kunnen maken en ook iets bij te kunnen dragen op de lange termijn voor jongeren en jeugd. Het is toch een heel speciaal clubje, vind ik. Ja. De basketbalvereniging is niet heel erg groot, maar het bestaat uit een heel aantal heel enthousiaste mensen die er gewoon wekelijks en jaarlijks iets van proberen te maken. En dat geeft wel een heel speciaal gevoel ja. En ik merk ook nu ik weer terug ben, voelt toch wel als een warm bad hoe dat ik hier verwelkomd word en gewoon hoe prettig dat we hier met elkaar omgaan. En dat we willen winnen. Hoe lang ben je al bezig met basketbal? Al 14, 15 jaar ongeveer. En ongeveer 5 jaar nou bij het eerste. Dus vanaf mijn 17e. En toen jij jong was, toen trainde Bram jou ook al, hè? Toen ik ben begonnen bij basketbal. Na 2 weken vroeg Bram al of ik bij de jeugdteam bij hem erbij wou. En heb ik 4, 5 jaar onder hem getraind. En heel veel geleerd. En nou sinds dit jaar weer terug. Ik ben nu dit jaar begonnen voor het eerst bij de senioren Venray. Ik had voorafgaand wat ervaring opgedaan bij onder andere Hezen, 3 seizoenen in dezelfde klasse. Daarvoor nog een jaar assistent in Deurne geweest, op 1 niveau hoog in de hoofdklasse. Veel gezien, veel geleerd. Hier weer teruggekomen na eigenlijk een kort en goed overleg met de bestuur en technische commissie. Nadat ze hier een aantal jaren onder de noem een beetje rijtje partijtje hadden gespeeld, wilden ze toch een keer wat serieuzer gaan trainen. En hoe merkt het team dat, die omslag nu? Er wordt scherper getraind. Ik ben wat eisender, maar wel op een ontspannende manier. Er is voldoende ruimte voor een lolletje. En gewoon gaan. En dan is het leuk als je weer terugkomt bij een vereniging, dat er nog een x-aantal mannen van de oude garde er zijn, maar ook het jonge elan er is om die oude garde over te gaan nemen. En die mix van ervaring en jonge jongens draagt er nu bij dat we een redelijk stabiel team hebben. Ondanks de beperkte voorbereidingstijd doen we het verrassend goed in mijn beleving. We hebben veelal vanuit verdedigend perspectief geoefend en getraind. Dus echte aanvalslijnen, dat moet in de tweede helft van het seizoen beter uit de verf gaan komen. Ja, we staan nu derde. Afgelopen jaar zijn we wat minder. En dit jaar nieuwe selectie, nieuwe coach en dat gaat geweldig. Wij hebben een heel gevarieerd team, vind ik. Er zitten echt jongens bij van net 20 jaar. En ik denk dat de oudste die is 40 plus. En daar zit alles tussenin. En ik vind dat elkaar ook heel erg leuk aanvult qua ervaring. En de jonge jongens die rennen wat harder en die springen wat hoger dan de oudere garde. En die moeten het weer iets meer hebben van het spelinzicht. En die kunnen dus die jonge jongens dan laten presteren. Ja. En hoe vind je het dan om met zo'n ouder team mee te trainen? Ja, dat is echt heel leuk, want ik leer er heel veel van, maar soms wel moeilijk, want fysiek is het veel hoger niveau. Ja, maar ze proberen me allemaal te leren, dus het is allemaal fijn. Ja, zijn het een beetje leuke teamleden? Ja, heel erg. Ja. Sommige spelers vinden dat ik veranderd ben. Ik probeer wel spelers aan te geven
vanuit mijn positie dat ik vind van zo moet je het net iets anders doen om nog beter uit de verf te komen. Dat is je taak als trainer-coach om het optimale aan de speler te halen. En daar zal de ene zich prettiger onder voelen dan een ander. Maar ik denk over het algeheel dat de spelersgroep op dit moment het zeer positief ervaart hoe alles gaat. We hebben een hoge trainingsopkomst. Het is echt iemand die heel fanatiek is en gedreven erin. Dus hij houdt iedereen scherp. Ja, we hebben ook een volle selectie, we zijn met genoeg mensen. En dat is ideaal. Ja, en dat is iemand die gewoon gedreven is. En dat is gewoon heerlijk om mee te spelen weer. Ik vind dat hij het heel erg goed doet, ja. Hij pakt het uiterst serieus aan, besteedt er enorm veel tijd en werk en aandacht aan en energie. Nou ja, goed, en dat heeft natuurlijk ook zijn weerslag op de groep. En nou ja, dat we nu derde staan momenteel, ik denk dat dat ons allen verrast heeft. Maar ja, ik denk dat we dat ook voor een heel eind aan Bram te danken hebben, ja. Ja, hij kan wel streng zijn, hij kan wel roepen, maar hij leert je heel veel en hij weet ook heel veel over tegenstanders en zo. En hij probeert je altijd te stimuleren, dus. En dat lukt bij mij altijd wel. En ben je zelf ook fanatiek? Ja, ik ben heel fanatiek, ja. En hoe fanatiek ben jij zelf? Ik kan moeilijk stilzitten, maar het heeft te maken in de fase waarin we nu zitten. Ik ben daar heel eisend in. Ik wil dat ze op een bepaalde manier gaan staan in de verdediging. Of als ze de bal pasen, blijven bewegen. Ja, hij is bloedfanatiek. Maar dat is niet erg, dat hoort er ook bij. Ik ben zelf ook fanatiek, maar... Hij is, laten we zeggen, een hele actieve coach, ja. En hij praat heel erg veel en heel hard. En, nou goed, maar die boodschap die moet ook aankomen. En dat doet hij hartstikke goed, ja. Ja, hij bestudeert tegenstanders, laat weten wie wat kan allemaal van de tegenstanders. En ja, dat is gewoon fijn. En dat is ook naar het team toe is dat ook heerlijk om iemand te hebben die enthousiast ervoor staat. Af en toe moet je hem in bedwang houden als je iets te fanatiek wordt. Oh, close out! 3 seconds, goed zo! Hey, hou je aan de makkelijke afspraken! Het is niet dat hij altijd schreeuwt, heel af en toe, maar alleen als er echt iets fout gaat, dan doet hij het. Maar als iets goed gaat, en dat hoop ik vooral de tweede seizoenshelft langzaamaan meer te kunnen gaan doen, wil ik ook gewoon lekker kunnen zitten op een bank, kunnen genieten, dat de spelers ook gewoon plezier hebben in het veld, zonder dat ik heel veel aanwijzingen hoef te geven. Ja, daar kijk ik wel naar uit dat dat langzaamaan steeds beter gaat. En daar heb ik ook alle vertrouwen in. Ja, gaat dat lukken, denk je? Dat jij op een gegeven moment op die bank zit, rustig te kijken? Ja, dat gaat zeker een keer lukken. Dat gaat zeker een keer lukken. Het is heel moeilijk om het toe te geven, maar ik denk dat het wel gaat lukken. Wat is jullie doelstelling voor dit jaar? Wij hadden niet echt een specifieke doelstelling met betrekking tot een stand in de competitie. We hadden afgesproken met elkaar om er weer voor te zorgen dat het basketbal weer op een positieve manier en breder in de gemeente Venray en omstreken in kaart werd gebracht. Daar draagt zowel dit bij als ook meer bijdrage in de Pelemaas of de Kaalbakrant. Maar de groep draagt er ook een hele hoop aan bij door dat ook uit te stralen naar buiten toe met elkaar. En merken de spelers dat zelf ook, dat ze meer reacties krijgen van buiten of dat het meer leeft? Ja. Ja, de PR is wat meer dit jaar. Dat is ook goed. Merk je dat ook op straat? Ja, ik word ook wel eens aangesproken van wel bekenden die dan ook de Pelemaas lezen en zeggen van, oh Dirk, stond je er weer in? Ja, dat is altijd leuk om te horen. En of op de kabelkrant hoor je dat dan wel, ja, familie, vrienden. Maar het is wel zo dat er langzaamaan steeds meer mensen aangesproken worden van goh, ik heb een stuk gelezen, ik zag jouw foto in de krant of ik heb jouw naam in de krant en de Pelemaas gelezen. En dat is ook goed voor het zelfvertrouwen van die jongens op dat moment waar het op dat moment over gaat. Ja. Maar zoals ik al zei, dat is niet de doelstelling. De doelstelling is om met het hele team plezier te hebben. En als we dan iets verder kijken, dus de doelstelling voor dit jaar is meer zichtbaar, meer team worden. Over een aantal jaar, waar hoop jij dan te staan met jouw team? Over een aantal jaren, dat is heel erg ver. We hebben in ieder geval nu voor 2 seizoenen afgesproken. En waar we naartoe willen is even na het tweede jaar sowieso evalueren.
En dat doen we sowieso 1 keer in de 2 maanden. Hebben we een gesprek met het bestuur. En zolang het goed gaat en je wint, dan is er niet zoveel aan de hand. Maar dat wil niet zeggen dat het alleen daarom draait. Het gaat natuurlijk ook om de breedte van de vereniging met betrekking tot verbreding van je kader. En ook weer oude mensen op de tribune die van vroeger uit lid zijn geweest, graag op de tribune weer terugziet. En wanneer ben je trots op jouw team? Tot op de dag van vandaag nog steeds. Wat ik net al zei, kijk, als ik niet zit, wil niet zeggen dat ik dat niet geniet. Ik kan heel moeilijk stilzitten, maar ik geniet wel degelijk van heel veel mooie momenten van het spel. Zeker ook omdat we steeds minder afhankelijk worden van 1 of 2 bepaalde spelers. Die zijn er nu nog wel heel erg. En het zou echt een klap voor het team zijn als die zouden uitvallen. Maar dat zijn ook wel weer spelers die anderen beter kunnen laten functioneren. En langzaamaan kun je dan wat minder gebruik van ze maken en dan gaan jongens verantwoordelijkheid nemen. Dan mogen wij wel stellen met het team en als vereniging dat we dat goed doen. En dan mag je ook wel zeggen dat je daar als een kleine vereniging trots op mag zijn. Ja.